als een melker bezig weer, dan werd er beoordeeld hoeveel skom had hij in de amer hier. Iemand die een skom in de amer krijgt, dat nemen ze een putsker, die koert er niks van. Hele sterke mensen lukte dat soms ook net, want die scoorden volle aan die oren. En dan hield het beest net nog doen en dan liet het minder zitten. Je moest de malken masseren erbij uit het jaar. Hè. Dat vond ik ook het lekkerst. En dan weer de druk op de oren ik het meest. En dan kreeg je skom. Hier is hier een ploei met een wentelploeg. Er rennen 2 span hinders voor, een voorste span en achterste span. En de voorste 2 was stuurd door het jonkie en dat wie de pleedriower. De pleedriower die hier een mooie dag had er een goede ploeger hier, maar ook God had het ploeger het vak net beheerste. En dan gingen we het mes, dan kreeg altijd die pleedriower de schuld. Je hebt daar een laaien, dat heeft die ploeger om de hals, dat is de bekzetter. Het achterste span kan hij daar een beetje mee in gereden worden. Je bent zo'n die rappel zetten en ze broeken zetters, grote zetters, die terug midden snijdt ben. Want dan hier van één zetter hier 2, dus je hoeft minder zetters, maar dat snijden kwam heel correct. Deze mensen lezen die rappel in bakjes, het is een soort baggermachine in het lieds. En die bakjes moet alle keer in een rappel in. En dan valt hij op de grond en dan wordt direct de modder heen diend. Dat weer ideaal. De meeste rappelziekers zien op de knibbels hospitaal in. Dat hier de vrouw erop nooit, dat weer een roze stof. En dat het gewoon wie het weer en kreeg je weer de knibbels. Want als je dagen in de wierde grondlijn, dan waren je knibbels zacht van het wetter. Dit is een hele uitvinding geweest om een beweging voorwaarts, dat mes zijn beweging brengen. En dat moet die chillen doen. Het hinder lukt het, maar die chillen moet het raderwerk in beweging brengen. Hier zien we al een wat modernere meermachine. Die wordt net meer onderdrukt door het chillen. Het hinder lukt hem wel, maar dan liet het motortje zorgen ervoor dat het mes zijn werk doet. Dit is een kwaltietestje. Het wordt op een kleed gegooid en is mooi derlijnd. En dan worden de touwtjes die eromheen zitten, want dit is trouwens zelfbender, meend en boem. En dan moet die touwtjes los, want dan test het beter. Men test het hier met een oude langrollen. En dat kon alleen maar kwaltiet, want kwaltiet zit heel los in de hul, maar graag zou dat net lukken. Prachtig. Rollen die rollen erom, het is wel wat omstandig. Je gaat het in een combine en meent het zelf net, want daar is gewaste teer voor. De man heeft minder baan, want die zitten daar vast aan rotor. En als die grip op je krijgt, dan is het net best.
de chauffeur op die combine. Een hele verantwoordelijke taak. Hier bij een combine, dit was de eerste combine, dan gaan we direct het graan in een zak. En die zak die kwam dan in een goten. En dat hij dan vol weer een lutser om een touwtje en dan voelen die zakken op het loon. Maar als de grote zakken hingen, die op die combine, die had die zakken aan de kop te vol.